Zolang dat mijn koffer er maar niet in. Zeg maar zo, jij gaat wel naar huis, dus ik vast al een paar ja, nou niet zo heel veel hoor, want ik heb echt alles altijd mee. Dingen van heel lang geleden liggen. Jawel, dat zijn van die hele lelijke dingen. Verlopen. Snogger t-shirt. Ja, zo heel even. Ik had ja. Ja, nee, vooral ook echt heel erg landelijk. Heel, zeg maar, uitmaakt als ze uitzien, zeg maar. Dan loopt iedereen op school, dat is bij mij op school ook zo, die meisjes gewoon in pyjama, slippers en... Ja, echt gewoon in pyjama doen en dan sloffen ze zo'n beetje. Ik weet het net. Training. Dat is op zich wel. Mijn zomaar is zeker dat het niet zo met het gaat worden. Ja, toch in, ja, inderdaad. Maakt allemaal geen rol uit. Maar op zich is niet. niet dat mijn kleding me irritant zit of zo, maar het is wel lekker om zo'n slobber. Zo'n slobber trainingsbroek aan te hebben. Maar het verandert hier ook allemaal. Ja, je kan het echt niet bijhouden. Nee, oké, dat is waar. De mensen waar ik mee vloog. Een goede reis. Ja. Ja, het is gewoon fijn. Voor een motor zit er veel minder last van dan daar. Ja, als je dan daarachter zit, dan of je nou herrie maakt, of niet? Ja, gewoon een soort constant zeg maar. Ja. Op een gegeven moment heb je dat niet eens meer door. Het is alweer 5 jaar alleen. Het is ook een beetje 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 een ja, het opstijgen is altijd leuk. Ja. Landen is kut, dat is echt mijn oren altijd pijn doen. Ja, dat denk ik ook. Hoe vaak ik al heb gevlogen, echt, ik ga elk jaar 2 keer heen en weer. Echt wel iets van, in totaal al iets van 20 keer of zo. Maar ik heb nog steeds elke keer last van zijn. Heel erg. Ik kan er ook helemaal tegen. Italiaans. Nee, we staan